Hi, ik ben Jarno, 22 jaar, uit Nederweert en ik ben raadslid voor GroenLinks. Toen ik 18 werd, mocht ik opeens gaan stemmen. Vond ik heel spannend, want ik had daarvoor echt nog niks met politiek te maken gehad. Ik vond het toen ook nog echt niet interessant. Maar toen mocht ik dus stemmen en wou ook een beetje weten wat ik wou gaan stemmen. En toen dacht ik van, ik ga gewoon zo'n lijst invullen, zo'n stemchecker. Daar kwam GroenLinks, PvdA en D66 uit en Partij voor de Dieren. Na wat meer onderzoek dacht ik van, hey, GroenLinks lijkt me wel echt een mooie partij. En daar ben ik toen lid van geworden. Via de toenmalige voorzitter ook uitgenodigd om wat koffie te drinken. En zo is het eigenlijk begonnen. Toen ben ik uiteindelijk op de lijst gekomen, een debat mogen voeren en heb uiteindelijk een zetel gekregen. Van mijn voorganger natuurlijk, maar sinds september vorig jaar uit mijn hoofd ben ik nu ook zelf in de raad. Mijn eerste raadsvergadering vond ik enorm spannend. Ook als ik mijn bijdrage terug hoor, dan hoor ik mijn stem nog gewoon trillen. Maar dat is ook gewoon normaal voor een eerste vergadering natuurlijk. Het was wel een vreemde vergadering, omdat er meer agendapunten op stonden die uiteindelijk naar de volgende vergadering doorgingen. Dus het was niet de meest spannende vergadering, maar voor een eerste vergadering prima en leuk. Ja, ik zat er wel van te genieten toen. Mijn opa is bestuurslid geweest bij de toenmalig nog PvdA van Nederweert. Dat wist ik eigenlijk ook pas toen ik zelf politiek actief werd. Maar eigenlijk zit ik heel veel met hem te sparren. We zijn het over heel veel eens, maar ook over heel veel niet eens. En dat is heel fijn om daar soms mee te sparren. Ja, toen ik zelf uit de kast kwam op mijn 15e gok ik, vond ik dat heel spannend in Nederweert. Je wist niet hoe mensen zullen reageren, je wist niet of je jezelf kon zijn. En daar had ik moeite mee. En juist nu ik zelf in de raad zit, wil ik daar wat voor kunnen betekenen voor de jongeren of ouderen die nog niet uit de kast zijn, dat ze veilig uit de kast durven te komen of zichzelf kunnen zijn, maar ook gewoon dat iedereen zichzelf kan zijn. Je afkomst, je huidskleur, dat dat allemaal niks uit hoeft te maken. En daar probeer ik mij nu echt hard voor in te zetten. Ja. Ik denk dat een raadslid gewoon echt bij zichzelf moet blijven. Je hebt natuurlijk de partijen, je hebt de inwoners, maar uiteindelijk moet je daar die woorden vertalen naar je eigen woorden. En als je niet bij jezelf kan blijven, heb ik het gevoel dat je dat ook niet kan verwoorden naar de woorden van de inwoners en je eigen partij. En dat maakt de politiek heel lastig op dit moment, vind ik, dat dat zo weinig gebeurt. Hoe ik mezelf voorbereid is heel verschillend. Eigenlijk zoek ik momenten dat ik echt even de energie, motivatie en concentratie heb. En dan lees ik eigenlijk altijd in één keer alle raadstukken door. Daarna wel heel vermoeid, maar dan is het ook het waard. Daarna ga ik natuurlijk naar mijn fractie. We hebben 1 keer in de 2 weken een fractievergadering met een leuk groepje. En daar deel ik mijn visie op de raadstukken en krijg ik ook feedback. En daarop maak ik dan mijn inbrengen voor de raad. En zo bereid ik mij het beste voor. Ja. Het leukste aan raadslid zijn vind ik de dingen om de raadsvergaderingen heen. Kijk, de raadsvergaderingen zijn natuurlijk heel belangrijk. Ook goed voorbereid moet je daar zijn natuurlijk en goed je mening daar geven. Maar wat veel mensen niet weten is dat daaromheen nog van alles gebeurt. Van andere vergaderingen tot ook leuke momenten zoals werkbezoeken, je ontmoet mensen. Maar ook laatst bijvoorbeeld Democratie met leerlingen van groep 7 en 8 die dan in de raadzaal komen. En dat ik daar dan ook als raadslid bij mocht zijn, dat vond ik super tof. En dat zijn de leuke dingen aan het raadswerk, vind ik, ja.